tijden. Dus het was een groot feest, die hele dag. Deze mevrouw was in tranen. De vader van dat gehandicapte kind was in tranen. Die mensen wordt enorme angst aangewakkerd. Ja. En niet alleen deze mensen, ook andere mensen die zitten kijken. Die denken, gaat de politiek dit met ons doen? Onduidelijkheid over de gevolgen van de berekeningen in de verkiezingsprogramma's. En verder in Overhaag vandaag. Nieuwe politieke barometer. Stijgt de VVD verder in de peilingen? Grote verschillen in uitgaven gemeenschapsgeld voor afscheidsrecepties. Dus het was een groot feest, die hele dag. Goed, een keur aan bekende burgemeesters verliet de afgelopen tijd het ambt. Gert Leers bijvoorbeeld van Maastricht, Ruud Vreeman van Tilburg en recent Job Cohen natuurlijk van Amsterdam. Bij een vertrek hoort natuurlijk een afscheidsfeest. En een beetje feest kost geld. Nova deed onderzoek naar de kosten van een aantal afscheidsrecepties van functionarissen uit de publieke sector. En stuitte op opmerkelijke verschillen. Het verslag is van Jelmer Jansma en Gert Jansen. Ik wens u allen veel succes zonder mij. Afscheid van de burgemeester, de ambtenaar of de minister. Het gebeurt regelmatig. Maar de laatste tijd klinkt er af en toe kritiek. De kosten zouden de spuigaten uitlopen. Nova keek naar de kosten van een aantal feesten van de afgelopen jaar en kwam onder meer terecht in Den Haag en Groningen. Juni vorig jaar nam burgemeester Jacques Wallagen van Groningen afscheid van zijn stad en van zijn loopbaan. En dat is begonnen hier op de Grote Markt met een ontbijt voor de veegploeg. De mensen die elke dag deze Grote Markt schoonhouden. En dat was heel erg leuk. Want veel fotografen erbij, cameraploegen. Daar was heel veel pers bij gevraagd. En de burgemeester heeft dat breed in de krant laten uitmeten. Hier in de Haagse raadzaal vond op 18 december 2007 het afscheid van Wim Deetman plaats. En wat is er op die avond gebeurd hier? Nou, het was een bijzondere raadsvergadering, een hele feestelijke raadsvergadering. Alle raadsleden zaten hier op hun bekende plekken. En het was een avond van toespraken en van herinneringen ophalen. Dit soort dingen zijn natuurlijk altijd heel erg mooi en heel erg gewild, heel theatraal. Omdat de meeste burgemeesters toch wel culturele mensen zijn, culturele inslag hebben en dat ook wel willen laten blijken. Sven Steverink is salesmanager van het evenementenbureau De Ceremoniemeester. Hij organiseert regelmatig afscheidsfeesten voor burgemeesters en ministers. De verwachtingen van zo'n feest worden steeds hoger. Een feestje vroeger was al snel voldoende als je een bandje had en je had wat te drinken en je had een zaaltje. Iedereen blij. Vandaag de dag maakt een evenement veel meer een onderdeel uit van de marketing- en communicatiemix. Dus er moet vaak een boodschap over gedragen worden. En je moet dan gaan kijken, wat voor signaal geef je af? Als je burgemeester bedankt met alleen maar een drankje en een bitterbal, wat voor bedankje is dat dan? Na het ontbijt was het de hele dag feest. Voor de hele stad. De burgemeester reed rond in een koets. Er was overal muziek en er was iets voor alle leeftijden. Dus het was een groot feest, die hele dag. Aan het eind van de middag werd het opeens een hele andere dag. Want toen gingen we naar de stad Schouwburg. Hier vond het diner plaats op de dag dat de burgemeester afscheid nam. En dat was iets heel anders dan het ontbijt met de veegploeg die ochtend. Hier was het heel chic met ambassadeurs en ministers. En alles was prachtig. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag.
Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag. Dus het was een groot feest, die hele dag.